Wat verdikke man, heur de wien. Daar zit een beetje eronder, hè? Ik ben heel benieuwd dat die van Tante Rutje. Ik ben veel benieuwd hoe die eruit ziet. Hoe ik eruit zie. Oh, wauw! Oh, vet mooi! Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben de waskom dwaan. Bro, even skin. Zaak is naar squallen. Ildo is naar de peuter. En ik ga voor het eerst eigenlijk in heel schoft op een maandje mannen geen fruittour. En dat is echt wel even lekker. Dus ik ga thuis even wat dingetjes doen. En ik ben nou de vlogs aan het uploaden van de playback show. Nou, en dat is heel wat materiaal. Ik ga 2 camera's broek, dus daar gaat wel even wat tijd in zitten. Dus dat zal ik even doen. En dat die aan zijn kleren is, dan zal ik op naar het kantoor, naar Ljout. Dus ik daar nog even heen. En even zien wat we nog al hier bedijn gaan zullen. Dus dat is een beetje de planning. Om jou wie komt Ilda weer uit. Haal ik die uit de peuter. Giet die lekker op bedje. Kan ik je thuis nog even wat dingetjes doen. En van de middag komt Jara Lin hier en zaken. En dan gaan we er even wat leuks aan. Maar even bedenken wat, maar het komt verst klip. Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Nou, het gaat even door, maar alles is upload. Ik zal op naar Ljout, naar de omroep. Wat verdikke man, heur de wien. Heur de woei. Nou, daar ben we weer. Eerst een bakje koffie natuurlijk. Zo, nou, even van alles bepraten en bedienen. Dan maak ik nog weer hut. Dus ik zal gauw zien dat ik naar Ilda kom. Hey Wiefke. Hoe vind je het op squallen? Goed. Goed. Hier is de witte broek. Hier is op het zadel zitten van de witte fiets, zei juf. Dat is nou echt een mooi broekje, jongen. Heb je, hè? Wauw. Zo, mem. Nou ja, gast hetzelfde. Zoute. Zo? Net echt, hoor. Een beetje speaker, denk ik. Nee, lekker zacht. Zullen we zien het huid in de hoes is? Ja. Ja. Even wat eten, dan gaat Ildo aanstaan op bed. Daar zit een beetje eronder, hè? Maar het een beetje omvouwt. Zo, omheen. Die hoor ik? Mem doet aanschrijven een eigen broekje. Dit is die nog een beetje te lang, hè? Ik zal even wat eten met Jelke en Ilda. Dan gaat Ildo aan zijn op bedje. En vanmiddag komt Jara. Ja. Zit vervelend, hè? Ja, goed zo. Krullenbal. Eten? Papa, heid. Ze heet Celeste nou, dus ik denk dat het alleen een hoes is. Zeg maar zeggen. Wat geef een meidje, Ilda? Eitje. Een eiker. En verheid hem met een uitsmieter. Ja, smieter. Nee, een uitsmieter is ballen met ham en cheese en ei. Lekker? Oh, je die speeltje, dat wordt nu weer. Oh ja, wat plakje. Zo. Ja, dat is ding, weet men wel. Maar wat tast, ik zet het krukje er even bij. Kan ik even helpen? Heel handig. Mij wel. Mij wel. Mooi. Is die zelf pakt? Is het krukje zelf pakt? Wat denk ze, help ik met me even? Van de regen in de druk. Ja, van de Rijn in de drup. Mag ik daar staan, aan die kant? Mem, ze hebben een eikersbakken van de uitsmis, vergeten mem. Net op de ballen. Raakje. Wij gaan lekker eten. Nom. Ja, klik. Ik zit er fijn. Ildo uit het bedje. En ik heb hier nou jaren op. En zaken komt extra thuis. En ik hier wat heel leuks betocht van familie. En ik ben eens een keer gehad zakenjaren dat ik leuk vind. En dat is een zelfportretmaatje. Dus ik sla ze ja dat hun dat leuk lijkt. Misschien had jaren zelf ook nog een idee, maar dat leek mij wel heel leuk. Dus gewoon een wit papier, spiegeltje erbij en maatje is een zelfportret. Ik ben heel nieuwsgierig wat het wordt. Van mij komt jaren er al om. Verwacht me denk ik op de andere kant. Ik zit meestal op de andere kant. Ja, daar is ze. Hey, ik sta op de andere kant. Ja. Ik hier in het show. Ik denk. Ik ja. je tante ook met zien. Nee, nou wie ben er? Hoi. Hoi. Hoe is het? Goed. Mooi. Wat vind je het leuk, net de playback show? Ja. Oh, echt te gek. Is nog op mij genieten? Wel je foto's, filmpjes voorbij komen. Leuk man.
Wat weer die favoriete act, Jara? Ik weet het niet. Wel heel leuk, hè? Ja. Ja. Ik vond het wel heel moeilijk om te kiezen. Dan heb ik een beetje een leeftijd in het en nou ja, meerdere bandjes mij die in en wat voor fesken en dan zeg ik naar de clips hier en zo. Moeilijk, hè? Nog 4 uur te zitten. Weer een mooi tweede prijs. Ja. Ja, toppie. Hey, ik heb een vet leuk idee. Of tenminste, vind ik zelf leuk. Misschien vind je het wel een stom idee. Knutselidee. Oh, ga maar weg. Oh. Ja, ik dacht, misschien is het wel leuk om een zelfportret te maken. Dan zetten we een spiegeltje op de tafel. En dan Ja. gewoon een wit papier en potleer en gum. En dan probeer je die zelf na te tekenen. Wat vind je ervan? Oké. Oké. Ik ben zelf ook al naar tekenen wie het rapport tekenen. Is dat echt zo? Ja. Oh. Nou, ik is deze derde het verbroeken dan. Of telt dat net? Nee. Want de Matthäus is een maatje. Oh. Nou, ik kijk wat ons bedenken dat we wel kwart tekenen maken. Met ons zelfportret, maar ik kan je van die en doe je van mij. Dan Ja. je spiegel, ik heb wel kwart van ons. Is goed? Dat is leuker? Ja. Oké, ik heb het dan. Ik weet dat het zaken mij wordt. Ik denk het net. Maar ik heb het ja, dan wordt wel een keer het snoeken zitten. Doe er iets tussen, ik heb het nog net zien. En dan gaan we een paar portretteren. Portretteren, dat is een moeilijk woord. Ja? Ja. En ik ga morgen de top doen. Oeh, spannend. Is het klaar voor? Nee, is het zo? Nee. We gaan wat kleurspul opzocht. Papier en potleertjes en een gum en stiften. En we zijn het is wel leuk dat er iets in het midden komt. Dat we qua nog net schenken en wat we tekenen. Ja? Dus ik schrijf het op. Jara. Begin goed. Oké. Nou, dat is het volgende Wat toch? was het dan? Wat ik het wel? Inderdaad. En dan zetten we de camera eens mooi in. Dan een keer meestal nog wel vestje. Dan stik ik naast en even op hoe goed en moeilijk en tekenen van de kinderen. Ja, en een beetje als voorbeeldje zo. Ja. Dat is wel een goed idee. Stiften halen en de gum is er. Kijk, mijn little pony's. Tegenstaan My Little Pony. Let's go. Doe eens de filmsite. Ik ga kijken, daar zit zo op slime. Dat zie ik zo. Dus die broek ik een beetje als voorbeeld. Maar ja, wat wel jaren. Zie je dat? Ik word even niet warm van die holle witte. Ik kijk deze, dan is het rondje dik. En dan is het een ijzer. Ja, maar ik ga... Ja. Oké. Oh ja, een beetje in die manier... deze. Ja, dan moet ik iets tekenen voor squallen, voor dingen simmers dan tekenen. Dat is een beetje in die stijl, hè? Maar nu probeer je een beetje realistisch. Wordt zat het er echt een beetje uit zitten proberen? Ja. Door alleen de rollen toch? Of? Ja. Ja, maar meestal... Ja, toch? Het was wel heel ingewikkeld. Dus alsjeblieft wat langzamer dit uitlezen of zo. Goed, yes. Eerst moet ik dit tekenen, ja. Handig. Maar ik dan de kennis. Oh, zeg. Oh ja, dan de K. Ja, die ben wel heel duidelijk, hè? Een hele brede kaaklijn van jaar altijd. Ik vind ze heel mooi. Ja. Ja, vind je dat alles aan? Nou, deze vorm van de rollen, en dat vind ik op zich best goed. Ik ken het. Lijkt je even een sier. Ik vind dan ga ik in je eigen tekenen, maar die hoor ik precies uit. Dat is moeilijk. Oké, dus eerst een kruismeisje. Even een update. Beginnen er. Met de nu de strepen, want dan weet ik de verhoudingen. Sier. Hier meteen de streep. Zo mooi. Maar ik dan daar even een blauw, toch? Ja, blauw. Ja. Maar Ja, ik doe het ik zoek het zeker. Maar ik ga blauw even. Ja. De eerste zit eigenlijk op de helft van de rollen. Alleen ik denk dat hij dat Helemaal heel heeft. zetten. Ik ben heel benieuwd dat die van Tante Ruud zit. Ik ben heel benieuwd hoe die eruit zit. Hoe ik eruit zit.
Maar dat dichter bij de neus, denk ik. Dat is net helemaal mee. Ik zeg altijd, hoe ik dan aan de andere kant precies hetzelfde te tekenen. Ja, dat vind ik ook. Daar had ik 91. Ik vind ja, goed lukt. Maar dan met die oren zijn, dat lukt dan net. Wat dan net? Wat denk je? Ik weet het niet. Maar ja. Het is wat lal, hè? Gelukkig komen we net in museum te heen. Update. We gaan het eerst door de klauw, hoor. Nou, denk ik wel een beetje, hè? Ja, ik hoop het net. Dit is dus net symmetrisch. Nou, ga ik net. Ik ga geen symmetrische hol, dus dat klopt wel. Oh, ik snap ook dat dit in evenveel liter is. Nee, dit is echt lelijk. Ik ga toch wel een beetje opnieuw dan. Nee, dit is niet. Hier mag Update. ja, ik Het is juist heel oors naar je in die of zo, is net? Ja. Grappig is dat. En nou de neus. Nou, kijk, neus, kijk, heel brede neus. Dus een heel smalle neus. Ik ben wel heel verschillend, hè. Dus een smalle hol, ik ga een dikke hollen. Ik ga een dikke neus doen, een smalle neus. Dus een dikke onderlip, ik tin. Oh, grappig. Mijn wenkbrauwen in de zaak, die wenkbrauwen in de zaak. Zo. Nou, word je ochter als min, toch? Beetje, ja. Meer sar in het ding. Je vindt altijd die bent. Ja. Hier in het zijn, hier in het zwaar. Tante Ilse Noorden wel wat onderaan, hè? Mijn schuld, ja. Ik ga heel tijd afspraken. Sorry, Ilse. Maar het Noorden Maak heeft ik ruimte of snijdje? Ken dit er geknipt? Dus is het wel op. Wat ik zat dan? Al je rimpels. Ja, maar als het tekenen is, ik ben jaren. Nee, maar als, Ik ben geen 8 meer, hè? nee, maar als ze een peerrimpel tekenen, dan lijkt het meteen alsof ze een heel oud bed was tekenen. Ja, die keuze lekker niet, hoor. Maar kijk hoe stoem is just, hè? Mooi klein maar zo echt, hè? Oeh, jongens. Ja, dat is haast jitje. Zullen we eens even een paltje doen. Hoe oud denk je dat ze wordt? Zet het hieronder. Vertellen wat mooi. Zet het even hieronder. Is dat mooi? Nou, zo die wel erg. Oh ja. Beter. Of, maar nu, want dat is het. Nee, dat is een keertje best. Ja, maar dan, wat doen we dan, hoe oud is toen dan best dan? Hoe oud is toen wist? En hoe was het in tante? 8. Nee. Hé, wat zet je maar even onder. Hoe oud denk je met jaren wordt? En dan vertellen we het na je wieke manje. Ja. Als je weer best. Ja, zet het er maar onder. Hoe teken je het gezicht van een vrouw? Als je dat filmpje nou hebt. Nou, ik denk dat Ik ben op de 4 seconden van 29 minuten. dat best wel even bezig. Serieus? Ja, dat is je vandaag nog steeds aan het kleuren. Oh jongens, ik kom eraan nu te zien dat hier nog een heks. Een hoeke rimpel en een heksenneus. Ik kijk. Een beetje Maar ik ben. dat is Wat een hele had grote het mol. nooit op tekenen? Die moelen, die neus, die eigen. En wenkbrauwen is? Oh ja, ga kijken, ja. Ik kan wenkbrauwen in eigen en moeder. Oké. Maar ze is maar Linda schetst, hè? Ze is maar. Nee, wat? Ja, nou, het klopt gewoon net helemaal. Maar heel ik doe mijn best. Meer is mijn best kunnen doen. Gezelligheid? Nee, echt? Ik zeg het er al niet een beetje. Oké, dan kom verder. Een mooi kleurje naar. Wat is toch een kleurje? Shit. Nou, ik heb papiertje Mooi. voor die pakken. Ja? Hilda vindt hem wel mooi. Ja, dat gaat het dan. Ze neemt die de sleepsack even nu doen. Goed? Had ze haar knuffeltje terug haar sleepsack. Heen of hoe liep het dat? Wat was toen? Ja. Is je dat? Hè? Hè? Mem is jaren aan het tekenen heen. En ja, dat is mijn mond. Is dat? gaat. Dat is geit. Ik weet hoe het komt. Zet dat je hierop, hè? Mem hier tekenen van jaren? Lik het nou nog op jou? Wat vind je hem? Vind ik ook wel een beetje. Ja. Ik maak ze er een jaren van, oké? En op waar ligt het dit dan? Ik zit. Zie je wel wat het is? Waar is dat?
Goed zo. Yes. Yes. Ik vind dat toch Hier niet zo kan leuk het vinden. Ik vind het best wel heel leuk om te doen. Doe? Kijk, Ja. dit kan een beetje lekker. Ah ja, ik doe het wel. Dan maak ik alle strepen af wat heel je en alle details. Dan ben ik klaar. Oeh jongens, ik ben aan wel benijd naar het eindresultaat van jaren. Wie? Maar het is maar uit de rimpels. Het is maar rimpels en dan weer ik het weer uit, dus dan is het heel iets wit. Ja, Snap je? Ja, ik ben benijd. Goed hè? Nee, het is mooi. Wat maak eens toe? Poes. Een poes. Oeh, wauw. Een blauwe? Wauw. Wat mooi man. Heerke, ja. Nog een heerke. Ja. En had poes ik eitjes? Eitjes. Ja, eitjes. Ja, eitje. En een moele? Ja. En een stut. Een lange stut. Wauw. Dit is wel een hele mooie poes. En het gringo. Dingo. Krullenbal. Krijg stoeperen de krullen, liefie. Wie bent er klaar van, jongens? Ik wil spannend. Hey, ga ook. 3, 2, 1. En nou aan elkaar. Oh, wauw. Oh, vind ik mooi. Oh, wat cool. Hey, deze cool days. Zet Tadaa. ik op of net? Ja, cool deze. Dat is zo nice, die. Nou, Box, ik vind het leuk. Thanks, mate. Ah, dit weer wel heel leuk, jongens. Ja, Cool. die neus echt daar. Oh, mijn tante schaduw is zo goed. Nou, een beetje te bot op een gegeven moment. Op een gegeven moment wordt het te vol. Dan ben ik te lang terug hier. Maar dat weer wel, dat is wel leuk. Maar dan maak ik het vaker ervan. En dan dit met je padleer. Ja. En dan een lijn zetten. Ja. En dan dat zo, hier zit dan zo. En dan was dat zo verbinden. En dan daarna dat hier er een beetje heen. Ja, en ik hier in je lijn in de midden en dan 2 lijn. Zeg maar, dan moest... Nou ja, krijg bij wat los. Ook grappig. Superleuk. Deze die komt op een kast en die meest toen mij niet met een hoes. Yay. Yay! Tada, daar hing ik. Van jaren een zelfportret, of een portret van mezelf. Pisje. Oeh, ik ben helemaal heel naar de wc. Let's go. Zo, de jeugd in de chill, maar wat lekkers. En ik zal onder het eten zien. We krijgen lekkere paella. Zagen zal zelf wat thuis komen. Ron Beppe er los? Maar waar? Met diesel? Ja, Beppe heeft een keur niet met diesel, hè? Hier is ik zwaait. Ja? Nou jongens, het weer een hele leuke dag met van alles en nog wat. En mij als hechtepunt toch wel de mooie tekening van Jara en wie. Ik tekende vroeger een heel soort, vond ik heel leuk. Op squallen, onder les. Dat jaar ik wel eens gehad. Dat vond ik altijd heel leuk. Oh, dat mag ik net zeggen. Nee, jullie vonden dat ga ik net zijn. Maar dat die ik zelf vroeger ook altijd. En ja, ik merk nou wat ik dat dan nou dacht. Ik van, oh, dit maak ik echt vaker. Maar vaak neem je de tijd er net voor. Maar wat wie dit leuk. En nou hebben we dus al qua tekenen. Maar ook is natuurlijk ook een zelfportret. Maar je spiegeltje ervoor en dan is het gewoon die zelfkleur in of tekenen. Dus dat is echt wel leuk. Nou ja, ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen. En via het net de chillen te downloaden voor die tablet als telefoon. En naar je chatvlog. Hey hoi! Hey jongens, nou had Jara nog een vet goed idee. Want wat geven we doen, Jara? We gaan 1 keer in de maand dus ook Eén keer in de 4 weekjes of zoiets ongeveer. Geven we iets tekenen. een tekenchallenge doen. Ja. En je mag je zeggen welke je het leukste vinden. En je kunnen zelf doen en een foto sturen. Ja, als je nou thuis echt denkt van... Hey, dit is een challenge, beginnen wij echt doen. Stuur dan even een foto van het resultaat naar de Chitsvlog Facebookpagina. En waar weet, kom je een foto dan in de vlog. En dan kun je zien wat wij ervan vinden. Dus dat leek dus wel leuk. Iedereen zegt altijd een tekenchallenge. Deze keer is dus een portretmaatje van... of van diezelf of van iemand die die zet. Ja. Dus door je mij, stuur dan even een foto van je resultaat naar de Chitsvlog Facebookpagina. Dankjewel!